Op een kleurondergrond zet ik een indicatieschets van de mus neer. Daarna schilder ik de grote vormen met bruinachtige kleuren. De lichtste plekken schilder ik dik met wit. Op de achtergrond smeer ik een warme kleur onder. En daarna volgt een koude kleur wit, zodat het licht van de verf straks erdoor schijnt en de figuur van de mus uit de achtergrond haalt. Ik besluit om er een groene aardkleur overheen te schilderen. En deze verf maak ik zelf, want die heb ik niet meer in een kant-en-klare tube. Met lijnolie en pigment wrijf ik met een glazen loper tot het de pasta is, die ik aanleng met een medium tot een smeerbare olieverf. Nu start ik met fijnere details. Het portret bouw ik laag over laag op en tussen de lagen laat ik het schilderij steeds grondig drogen. Tijdens het schilderen kijk ik steeds naar het resultaat en besluit ik of ik het goed vind of dat ik het anders wil. Het is voortdurend een proces van beslissingen en corrigeren.